We hebben een korte quote van de heer Welzijn. Hij zegt dat de regering extra aandacht geeft aan lokale kipproducenten. De regering heeft dus gisteren vragen van DNA-leden met betrekking tot de verhoging van importtarieven op kip en kipdelen beantwoord. De beantwoording geschiedde door minister Gilmore Hoefdraad van Financiën en Ferdinand Welzijn van Handel en Industrie. Ondernemers in Suriname kunnen in aanmerking komen voor vrijstelling van invoerrechten voor de invoer van grondstoffen, halffabrikaten en verpakkingsmateriaal op grond van het grondstoffenbesluit. Ook financiering vanuit het KMO-fonds behoort tot een van de maatregelen vanuit de regering, zegt minister Welzijn. Er is gevraagd op welke wijze de regering garantie kan bieden. Geval het ministerie dat de prijs van importkip niet zal stijgen. Internationaal in ieder geval kunnen we aangeven dat wij uiteraard daarop geen enkel invloed hebben. En zo kan ik u aangeven dat de prijs van internationale van kip is gestegen van $2,95. cent naar $4,50 op dit moment. Daar hebben we dus jammer genoeg geen enkele invloed op. Er is een vraag gesteld op welke manier probeert het ministerie kleine ondernemers zoveel als mogelijk tegemoet te komen voor de continuïteit van de bedrijfsvoering. De financieringsmogelijkheden via het KMO-fonds zijn gecreëerd. En we kunnen concreet aangeven dat er reeds 2 ondernemingen zijn geholpen aan financiering. In dit specifieke geval om veevoederrijst te produceren als importvervanging van mais en soja. Er is aangegeven dat de verhoging van de importtarief zal leiden tot verhoging van de prijs van importkip, maar de Surinaamse kip zal toch nog duurder zijn. En de vraag werd gesteld, hoe zal de regering dit op lange termijn aanpakken? Door te werken aan de verlaging van de kostprijs van voer, die uitsluitend bestaat uit lokale producten, de kosten voor een kip bestaat voor 70% uit voer. En er zijn dus concrete gevallen, ik zei het reeds eerder, dat voederrijst wordt geproduceerd als vervanging van de importkip, van de import- en voerproducten. Er is verder gevraagd welke garantie kan het ministerie de gemeenschap bieden dat lokaal geproduceerde kip niet verder in prijs zal stijgen. Wij hebben afspraken gemaakt om beter de markt te beheersen. We hebben regelmatig overleg met zowel de grote als de kleinere kipproducenten. En door een monitorings- en een controlesysteem te laten ontwikkelen, kunnen we dus de fluctuaties zoveel als mogelijk voorkomen en de markt proberen te beheersen. En dat kan het best door goed overleg te zijn met zowel de grote als de kleine kippenproducenten.